Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. En dan nemen ze, dan moest ik hier bellen. En dan zouden ze het activeren. Dit is die nieuwe, wat ze geplaatst hebben. En dan kan iemand het toch niet hebben, want het is van Telesuur zelf, toch? Juist. Kijk hier, dit is die nieuwe, wat ze gegeven hebben. Ja. Dan kan niemand het toch hebben. Nee. Dus je moet steeds wachtwoord veranderen. Juist. Snap je? Dus ik wijs alles dat men kan zien dat ik niet onjuist ben. Goeiedag kijkers en luisteraars van Cultuur TV. U ziet een hele mooie vrouw in beeld zitten. Dat is mevrouw Blijd. Ik ben vandaag bij mevrouw Blijd op bezoek omdat ze heel erg ontevreden is over de manier waarop Telesuur haar werk doet. Nou wordt er al door de samenleving geklaagd van Telesuur dit, Telesuur dat. Maar laten we even maar naar haar verhaal luisteren zodat het duidelijk wordt wat voor problemen men allemaal tegenkomt wanneer ze zaken doen met Telesuur. Goedenavond mevrouw Blijd, welkom in ons programma. U heeft een klacht. Ja, En dat gaat over Telesuur. klopt. Wat is er precies gebeurd? Nou, ik heb een modem van Telesuur hier. En plotseling begon die modem raar te doen. Het ging heen en weer flikkeren. Vrijdag, het was op een vrijdag. En toen heb ik gelijk gebeld naar de klantenservice. Ik heb toevallig iemand gehad. Die heeft mezelf zo'n bevestigingnummer gegeven. Zo gezegd, zo gedaan. En ze hebben tegen mij gezegd, ze gaan mijn klacht doorgeven aan de desbetreffende afdeling die erover gaat. Ik zeg, oké, prima. Nou, ze hebben tegen mij gezegd, bij hun is het wel intact. Maar ze snappen het niet dat bij mij dat het niet werkt. Ik zeg, bij mij werkt het niet, ik heb geen internet. Het is gebleven. Ik ben zonder internet gebleven, maar het lampje brandt wel aan. Maar ik heb geen internet. En dat vond ik wel een beetje raar dat ik geen internet had. Ik heb het gelaten. Ik heb zelf een beltegoed gekocht. Heb ik zelf een internet gekocht. Zo had ik internet een vrijdagavond, zaterdag en zondag. Maandag heb ik weer gebeld. Ik heb weer een zekere Carmen gehad. Daar ook een Benjamin heb ik gehad. En die zei tegen mij, mevrouw, ja, we hebben uw klacht gezien. Het wordt doorgegeven aan de desbetreffende afdeling. Ik zeg, oké, prima. Ik zeg, maar voor mij is het heel vervelend, want vanaf vrijdag ben ik zonder internet. En dat vind ik heel lastig. En maandag ook. Heb ik ook geen internet. Ik moet beltegoed gaan kopen om internet te kunnen hebben. Ze zeiden tegen mij, ja, dat is heel vervelend mevrouw. Het is heel lastig, maar je moet ook een beetje begrijpen dat de monteur bij u moet komen om te komen kijken wat er allemaal aan de hand is. Nou, woensdag, onaangekondigd, kwam de monteur. Die waren al hier voorin. En die zei, ik zag ze toevallig. Ze hebben me daarna gebeld, ik kwam eraan. Ik zeg, over 1,5 uur ben ik er. Ze zeiden tegen mij, oké. Ik kwam eraan, ze waren al hier voorin. Hij zei tegen mij, toen hij hier op het erf stond, hij zei tegen mij hier voor de deur van, en als hij binnen moet komen, dan kost het me 750. En hoe lang hij binnen blijft, moet ik daar ook voor betalen. Ik zeg, maar dat kan toch niet? Je zou denken, er moet een service zijn vanuit Telesuur, toch? Klopt, dat is het. Maar dat doet Telesuur niet. Het is gewoon wat ik voel, dat het gewoon een money-making business is. Want 750 moet ik betalen als die meneer binnen huis komt. En dat is nog niet genoeg. En dan moet ik ook betalen voor die minuten waar die man binnen gaat blijven. Ik dacht van, man, wat krijgen we nou? Hij zei tegen mij, het gaat mij 870
27 en als ik het goed heb, 62 SRD-kosten. Ik heb hier het bewijs. Heb ik hier, ik ga straks wijzen. Ja. Ik heb het bewijs hier. Ik heb hem gezegd, oké, doe maar. Hij is bij die modem geweest. Hij heeft, ik weet niet op wat hij gedrukt heeft hoor, ik weet het helemaal niet. Maar toen kwam er een rode knop. En toen kwam hij weer bij mij, vroeg hij mij van als ik een wachtwoord heb. Ik heb hem die wachtwoord gegeven. Nadat ik hem gegeven heb, heeft hij gezegd van waar is mijn telefoon? Ik heb hem mijn telefoon gegeven. Hij heeft het wachtwoord ook ingevoerd in mijn telefoon. Ik had even internet maandag. En toen ging hij weg. Weer geen internet. Dus vlak nadat hij weg is gegaan, is internet uitgevallen. Uitgevallen, ja. Ik had ook geen internet meer. Net even maar ongeveer zo'n niet eens een half uur is hij weggegaan en ik had ook geen internet meer. Het is gebleven. Ik heb weer gebeld dinsdag. Ze zeiden tegen mij van ja, laat me even wachten, de monteur komt eraan. Ik bel en dan hebben ze die verbinding aan mijn oor verbroken. Woensdag, aangekondigd weer, komt diezelfde monteur aan. En die zei tegen me, ja, hij is weer gekomen, maar dan moet niet boos worden, want hij moest in feite bellen. Ik zeg, ik snap je niet. Ik zeg, wat is er dan? Ik zeg, en wat gaan jullie doen? Jullie nemen dan die rommels van jullie mee, hè? Want je laat het niet hier in dit huis. Want ik heb het echt nu gehad met die rommels van jullie. Die modem doet het helemaal niet en ik heb geen internet. Ik moet beltegoed gaan kopen om internet te hebben. Hij heeft gezegd nee, en hij gaat kijken. Hij is weer geweest aan die modem, zogenaamd. Want ja, je moet wat doen, ja? Om een beeld te brengen bij iemand. Maar bij mij krijgen ze me niet hoor. Is hij weer bij die modem geweest. Hij heeft gezegd, ja, maar die modem doet het niet. Ik zeg, die modem doet het niet. Ik zeg, maar waarom moet ik dan die 800 zoveel betalen? Je bent toch hier geweest? En waarom doet die modem het dan niet? Heeft hij gebeld naar binnen en iemand zei ja, zegt tegen die mevrouw, ze moeten een vervangende modem kopen. Ik zeg, vervangende modem kopen? Van 4.660 SRD en 61 SRD-cent, als ik het goed in mijn hoofd heb hoor. Ik dacht van wat? Ik heb hem ook gevraagd, oh je maat, is something wrong with you? Ik zeg echt niet hoor, ik ga niks kopen. Ik zeg, ik heb iets aangesloten en ik heb er recht op een modem. Ik zeg, ik ga het niet kopen. Hij heeft weer naar binnen gebeld, ja, dit bla bla bla. Daar hebben ze gezegd van, dan moet ik weer die oude modem nemen. Die oude modem die het niet doet, als ik het niet wil betalen. Hoe ziet die modem eruit? Is het een platte of een hoogstaande kastje? Nou, het is plat met 2 antennen. Die vorige had 4. 2 aan deze kant, 1 boven, 1 beneden. Of, je kan het niet precies uit het hoofd zeg hoor, hoe het allemaal uitziet. Maar deze laatste wat ze gebracht hebben, had voor mij 2 antennen. 2 antennen, ja. Okay. Die hebben ze ook, woensdag hebben ze tegen mij gezegd, ja, als ik die wil hebben, dan moet ik 4.000 zoveel betalen. Ik zeg, oké, zet het maar. Ik dacht van, laat me kijken wat er gaat gebeuren. Ik zeg, is dit waterdicht? Wordt het niet meer gehackt? Want het wordt continu gehackt. Het is meer dan, laat me zien, 4 of 5 keer al gehackt. Moet ik steeds een andere wachtwoord zoeken. Ik word er ook moe van. Ja. Snap je? Ze hebben die nieuwe daar aangesloten. Woensdag hebben ze het aangesloten. Ik zat donderdag, wat deed ik? Ik luisterde naar radio. Ik zag dat ding lopen. Ik dacht, ik ben niet bij die internet. Wat loopt dan? Ben ik weer gaan kijken. Het gaat lekker maar door. Mm-hmm. Het loopt maar. Ik dacht van, hè? Wat is dit? Ik zeg, oké, daar hebben ze het weer gehackt. Dan is dit niet goed. Dan moet een telesuur maar die modem weer terugnemen. Want ik ga geen 4.660 en 61 SRD-cent betalen. En nota bene, die monteur die geweest is, moet ik 827 en 21 SRD-cent betalen. Ik zeg, dat doe ik niet. Ik heb die modem eruit gehaald. Ik heb het weer in die doos gezet. Ik heb het weer gebracht. Ik heb het ingeleverd bij de Latour. Kantoor van Latour heb ik het ingeleverd. Bij een zekere Chelton of Kilton, weet. Maar wat hebben ze tegen u gezegd toen u het bent gaan inleveren? Nou, ze konden hij kon me niks zeggen. Hij heeft alleen tegen mij gezegd, ja, die van hem doet het ook hetzelfde. Ik zeg nee, geen sprake van als je niet bij die modem bent en ik ben alleen, kan het niet.
Die lamp kan niet blijven knipperen, kan niet. Is gods onmogelijk. Ik ben geen idioot. En toen heeft hij het, wat wil ik zelf hebben? Ik zeg, ik neem jullie hele modem terug, want ik betaal niks. En hij heeft dan een papier ingevuld van ik heb het modem ingeleverd. Ik zeg alles op, ik wil het niet meer. Dus hij heeft het genomen, moest ik een papier tekenen, heb ik het getekend. Ik heb hem ook die papier gegeven, zo die nota wat ze geschreven hebben van die monteur. Ik heb gezegd, ik betaal het niet hoor. Echt niet. Ik zeg, ik betaal het Ik niet. kan u begrijpen, want het is niet opgelost. Uw probleem is niet opgelost. Nee. Ik zit ermee, want ik heb nu geen internet. Ik heb ze ook gezegd van, nou komen jullie al die rommels van jullie weghalen. Want het kan niet. Ik zeg, ik kan niet steeds, ik koop een nieuwe en het wordt weer, niet eens 2 dagen wordt het weer gehackt. Ja. Ik zeg, het kan niet. Ja. Ik zeg, zo werkt het niet. Ik zeg, die modem van jullie zijn niet goed. Ik zeg, ik ga niet betalen, ik ga geen internet betalen en een ander geniet. En ik ben niet de hele dag erop. En diegene die blijft de hele dag erop. Ik zeg, nee, zo werkt het niet. Dus dat is het zo een beetje die gebeurd is. Ja, maar wat verwacht u van Telesuur eigenlijk? Wat ik van Telesuur verwacht? Ik verwacht dat ze daar gaan kijken. Hoe kan dat continu een modem of die lijn gehackt wordt? Want ik had internet, maar helemaal voor en daar bij de hoofdweg heb je nog internet. Dus ik snap dat hele ding van Telesuur niet. Waar ligt het aan? Ik weet het niet. Waar gaat het fout? Weet ik echt niet. Ja, Moeten hun daar weten? juist. Want dus nu heeft u eigenlijk uw abonnement moeten opzeggen. Ja, maar ja, omdat ik niet tevreden ben. Ik ben ontevreden met het hele gedoe van Telesuur. Juist. Maar die monteur heeft u wel betaald? Nee, Ook niet? ik zeg, ik betaal het niet. Ik ga het toch niet betalen, want het is toch niet geholpen? Juist. Nee, ze hebben me niet geholpen. Ze hebben me gewoon in de kou gelaten. En ze beloven veel dat dit beter is. Deze modem is beter. Het helemaal niet beter is. Het is hetzelfde. Want ik ben hier naartoe gekomen. En de hoek is een behoorlijke eind weg. Ja. Dus dan is er wifi voor de hele straat in principe wat u uitlegt. Heeft u dan met zo'n modem? Ja, ik denk het wel. Ik snap het niet waar het ligt hoor. Als ze iets verkeerd hebben aangesloten of wat, ik snap het helemaal niet. Maar ik heb het helemaal voorin. En ik heb het niet alleen gezegd. Het klein meisje die ook daarnet weg is gegaan, die zegt ja, helemaal voorin heb je nog wifi. Het is wel vreemd. Ja, vreemd. Dus ik weet niet wat ze allemaal gedaan hebben hoor. Ik weet het niet. Nee, het is wel een beetje vervelend zo. U zit nu zonder internet? Of heeft u wel internet maar op uw telefoon? Ik heb internet op een telefoon. Maar ook van Telesuur? Ik denk het wel, ja, het is van Telesuur. Ja. En dat gaat wel goed? Dat gaat goed, ja. Maar ja, is toch ik had er gisteren nog, hoeveel MB had ik nog? Iets van 5000 MB en ik ben in slaap gevallen, want ik was een beetje moe. En ik ben helemaal vergeten dat het de 3e dag is. En tofuchi, heb ik dat ook kwijtgeraakt, die 5000 MB. Juist, want er zijn veel klachten over Telesuur. Vandaar dat ik het ook zeg maar interessant vond om met u te spreken. Ja. Ik ga ook, bij deze zeg ik dan ook dat ik Telesuur ga contacten. Ja. Om ze gewoon het fijne te vragen. Want veel mensen hebben last van de verbinding. Als er dan huisverbinding is of telefoonverbinding. Of dat hun beltegoed weggaat. Ja, Of dat zeg maar beltegoed gaat weg. Of net als wat u zegt, je MB's raken gewoon op. Dus ik hoop dat ze dit zien en dat ze daarop dan kunnen reageren. Ik hoop het, omdat wat ik vind tenminste, ik zeg van ja, ik heb gezegd, net of er geraffineerde criminelen daar zitten. Dat heb ik gezegd hoor, ik ga niemand voor de gek houden. Ik zeg net of er geraffineerde criminelen daar zitten, die code doorgeven aan mensen en misschien verdienen ze daarmee. Ik vind, ja, laat de overheid even gaan kijken, want Telesuur is toch van de overheid? Als ik het goed heb hoor. Dus laten de overheid gaan kijken of de minister of wie belast is ermee om te gaan kijken wat in feite daar gebeurt. Want het kan niet dat je een modem zet voor iemand vandaag en dezelfde morgen is het weer gehackt. Dan kan het toch niet. Dat wil zeggen, er is een code gemaakt waar je het makkelijk kan hacken. En dat, ja, misschien is er iemand dan, of ja, je weet maar nooit. Je kan nooit zeggen dat het niet kan. Alles is mogelijk. Want ik snap het helemaal niet hoor. Ik snap het helemaal. Het is, voor mij tast ik nog steeds in het duisternis wat het feitelijk gebeurt bij de Telesuur. Waarom gebeurt dit bij de Telesuur? Maar u zou nog wel een abonnement zeg maar willen nemen bij Telesuur? Ik weet het echt niet hoor. Ze hebben me, ja,
Ik ben teleurgesteld. Echt, ja, vreselijk. Vreselijk, want ze beloven je. Die monteur belt, het is een jonge vent, ze waren heel aardig hoor. Hij heeft naar buiten gebeld, hij heeft een dame eerst gehad, dan een man. En hij zei tegen die ene dame van, praat dan met die mevrouw dan. Die wil niet aan de telefoon komen. Nee, die zegt nee. Dus ik denk, misschien gebeurt er wat daar. Kan de mama make one money, de Marieke tak ai, weet je, make one money. Maar money neem ik zo. Nee, het gebeurt niet zo. Hou toch op. Ik ben een mens toch als jou. Hou op. Buit me niet uit. 4000 zoveel moet ik komen betalen voor een modem. Kan niet. U heeft het gehoord van mevrouw Blijd. Lijken net of een geraffineerde criminelen daar werken bij Telesuur. We houden u op de hoogte en blijft u kijken. Nou, ik ben Natasja Conrad. Fijne dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Mr. Pebble Banger. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan.